Buon noche, Bomini, Nano Servici, di Noche di Pascu. Van harte welkom. Ik wil u namens de Kerkenraad van harte welkom heten bij deze bijzondere dienst op kerstavond. We hopen met elkaar en met het koor en met alle muzikanten die vandaag meedoen een hele feestelijke en mooie dienst te hebben. Ik heb nog een aantal mededelingen. We zijn heel blij dat de kerk heel vol zit vandaag. Ik wil u wijzen dat er morgenochtend ook 2 diensten zijn. Morgenochtend om 9 uur, dat is al bijna, in Rincon. En om 11 uur is hier een zangdienst hier in Playa. Dus als u vanavond denkt, ik vond het mooi, ik wil graag weer meer zingen, dan bent u morgen ook van harte welkom. Aanstaande zondag zijn er ook weer 2 diensten, om 8 uur in Rincon en om 10 uur hier in Playa. Ook daarvoor bent u allemaal van harte uitgenodigd. We hopen met elkaar op een gezegende dienst.
sa, ta in nombre di Señor, cua crea cielo y terra, cuta queda te din eternidad, e cu no te abandona nunca, obra di su mano. Amen. Gracia sea su cubosolan y paz, di Dios nos tata, y Jesucristo nos Señor. Din unión cu Espíritu Santo. Amen. U mag best gaan zitten hoor. De enige die staat ben ik vanavond. En u kunt tenminste rustig zitten. Ik keek vanavond nog even naar het nieuws. En toen viel mij op een opmerkelijke uitspraak van de paus vanmiddag gedaan. Dat hij zei dat niet alleen goede mensen heeft God lief, maar God heeft ook
hele slechte mensen lief. En als je je leven goed doet, dan houdt God van je. Doe je het verkeerd in je leven, houdt God nog van je. Dus halleluja, amen zou ik zeggen. Dat geeft weer goede moed. Ik ga het gebed bidden om hulp en aandacht voor allen hier op aarde. Heer onze God, in de nacht komen wij samen in het oude mooie kerkje in Playa. Terwijl de zee ruist, de psalmen en de palmen wuiven dooreen en het verkeer ronkt zoals gewoonlijk. Maar op deze plaats van rust, contemplatie en stilte zijn we gekomen om het feest te vieren van uw geboorte, wat overal op aarde geplaatsvindt. Maar wij weten ook wat er aan alle andere kanten van de aarde plaatsvindt. Moord en doodslag, bombardementen, miljoenen in vluchtelingenkampen. Die zingen vannacht niet van vrede. Die hopen ergens heel ver weg alleen nog dat hun leven ooit verandert. Dat hun leven verandert door de nacht van kerst, waar wij allen opgeroepen worden om naar elkaar te kijken en elkaar te helpen. Wil u zo kijken naar uw wereld en naar ons vanavond hier en nu. Amen. Wij zingen u, eer zij God in onze dagen. Is
we zo lezen uit de schrift. En de schrift zal in het papiament gelezen worden. En u kunt meelezen in het Nederlands. Door Ifna, door Safira en Danuta. Of Danuta en Marga. Het zijn zoveel mooie dames, kerkraadslid, dat je vergis je hier zomaar in. Een gebed bij de opening van de schrift. Heer, wij willen luisteren naar hetgeen waar wij voor gekomen zijn vanavond. Naar de schrift die bruist en zingt, die verlangt en hoopt en wacht. En de advent mag ten einde komen in de uitbarsting van nieuw leven. Geef ons, zoals de wind waait van de passaat, de geest van u, opdat de woorden gesproken en gezongen ons bijblijven op de weg door het leven. Amen. Wij lezen Jesaja 9, vers 1 tot en met 6 in het papiament. Isaías 9, vers 1 de 6. Pero el país ahora de angustia no te queda de tiniebla. Del pasado, Dios ha humillado la región de Zebulún y es un de Naftali. Pero del futuro, lo etrece hope y honor para ruta Cantilamán, en región os de Jordán, y para Galilea, distrito de Paganoná. El pueblo que estaba dual de tiniebla, está mira un gran luz. Nantao está viva de un país, está para oscuridad profundo, pero un luz está brilla arriba. Señor, bota la gana rebosar de alegría, bota donar un gozo enorme. Nanta contento de mi presencia, manera esa goza del tiempo de cosecha. Of hora de partir riqueza capturar. Para sobre el yugo pisar riba na lomba, el balque riba na schouder, el chicote de man de bomba, tabo aqui branan. Manera dia bo alibra bo pueblo de media nitana. Turbo ta militar borotando ribazuela. Turmantel papana sangar, lobira comida pa candela. Para sobre yuchi anase pa nos, então o romba nos arranha. Esta carga é poder soberano, riba sus couders, na lo llamé, consejero maravilloso, Dios fuerte, tata eterno, príncipe de paz. Su dominio lo expande infinitamente, le trece paz para sempre, le sienta riba trono de David, y erce poder riba su reino, un poder que está establecer y sostener o derecho y justicia. For o momento tem acabamento de tempo, amor perfeito de Senhor soberano, tá assim é possível.
De tweede schriftlezing van vanavond is Lucas 2, vers 1 tot en met 5. No segunda escritura de avenochi de Lucas 2, versículo 1 teco 5. Denge tempo Emperador Augusto ad una ordu para tener un censo de engentar su imperio. E promet censo aqui a tomar lugar tempo que Quirinio estava gobernador de Síria. Tu rende abais que binomber, cada quem den su mes ciudad. Como José estava descendiente de David, e meser a sali for de Nazareth, na Galilea, abais que binomber, na Bethlehem, e ciudad de David, na Judea. Ela vai junto com Maria, com quem estava a comprometer para casa. Maria estava na estado. Tem aqui é de 2, rezamento de escritura de avenochi. Nos talesa Lucas 2, vers 6 7. Mientras nang tabata aya, e ora allega pa Maria duna luz. Maria ahanya su promeyu, un yu homber. Ela lorei den paña y pone den un pesebre. Pa sobra no tabating lugar, pa nang den posada.
Nós lemos agora for de Lucas 2, versículo 8 até 14. Dentro do vecindário de Bethlehem, estava tem algum guardador de carne, que estava a passar a noite dentro do nuco para wak ng carne nang. Ángel do Senhor a aparecer nang, esplendor de glória de Deus a rondonar nang. Nang espanta masya, ángel avisa nang, no espanta, pa sobra mi abinduna boso bom notícia. Notícia aqui, lo hasi gente pueblo masya contento. Ave vosso Salvador, Messias, Senhor a nace den ciudad de David. Essa aqui é señal para vosso sa comita papia verdade. Vosso lo topa yu, lorar em panha, dormir em pesebre. De repente, exército grande de ángel for de cielo a aparecer banda de ángel. Nantava ta alabar Dios, dizendo, Glória a Deus den altura, e paz na mundo, para gente nang kuta agrada a Deus. Te aqui lesamento for de escritura. Glória
verduidelijking bij het gelezen gedeelte uit Jesaja, want daar lezen we Midjansdag. En dan denkt iedereen, wat is dat voor dag? Nou, toen de Israëlieten de Midjanieten verslagen hadden, toen heette dat de Midjansdag. Dat zij de vijanden eruit gemet hebben. Tussen droom en werkelijkheid. Ik droom nog wel eens 's nachts, soms van hele fijne dingen en soms van hele andere dingen. En ik droomde mee met Jesaja, met al die spreuken uit dat dikke boek, van een verhaal, engelen uit de hemel. Eén engel zegt wat, er komen herders die bij de schapen zijn en er is een kind wat geboren wordt in een kribbe. Een prachtig verhaal, maar het is een verhaal. Het verhaal is ontstaan eigenlijk toen men aandacht kreeg voor Jezus van Nazareth. Een mysterieuze man. Een man die blinden kon laten zien, die lammen kon laten lopen. Een man die allerlei daden deed aan mensen die tot dan toe niet goed konden functioneren. En als iemand zoiets doet, een mysterieus iemand, dan ga je je later afvragen, hoe zou die geboren zijn? Waar zou die geboren zijn? Hoe was zijn jeugd? Was het een naar mannetje of was hij een heel aardige en brave jongeman? En zo zijn de verhalen langzamerhand ontstaan omtrent de geboorte. De geboorte van die man van Nazareth. En de engelen zingen in dat verhaal en de herders die gaan in dat verhaal en het kind vinden ze in de kribbe. Maar het gaat natuurlijk vooral om de woorden vrede op aarde. Daar zou je lang over kunnen dromen. Wat zouden we dat graag willen? Wat zouden wij met alle mensen die vannacht bij elkaar zijn en dromen in de nacht, wat zouden wij graag dromen over een wereld waar vrede heerst? Vandaag zijn er weer een aantal kinderen omgekomen bij bombardementen in Noord-Syrië. En wij zingen vanavond over vrede. En we bidden om vrede en we hopen op vrede. Maar we weten allemaal, u en ik, dat de werkelijkheid weer barstig is en totaal anders dan dat wij graag zouden willen. Je zit in een vluchtelingenkamp. Je zit aan de grond. Je zit met allerlei problemen die je niet kunt oplossen. Waar hoop je dan nog op? Hoop je op betere dagen als je je leven slijt in een omgeving waar je amper te eten en te drinken hebt? Hoop je ooit op vrede dat je terug kan naar huis? Hoop je op die dingen? Wij als ouderen zitten in zo'n situatie, in zo'n kamp. Stel je voor, maar je hebt kinderen en later worden er kleinkinderen geboren. Met wat voor verwachting staan die in het leven? Er is maar één ding, geef ons te eten en geef ons te drinken. En je zou de moed verliezen. En daarom is het zo'n prachtig verhaal. Een verhaal voor ons allen dat je de moed niet verliest. Dat je de hoop niet opgeeft. Dat je blijft bidden voor vrede. Dat je elkaar durft aan te kijken. Recht in de ogen van, hoe gaan we dat allemaal presteren? We weten allemaal dat God machtig is, maar God kan niets zonder u en mij. Wij zijn degenen die recht moeten spreken. Wij zijn degenen die moeten voeden. Wij zijn degenen die moeten helpen. En Jezus heeft in allerlei verhalen onderweg van Nazareth naar Jeruzalem dat uitgebeeld en verteld. Alsjeblieft, lieve mensen, zegt hij telkens weer. Denk aan jullie opdracht. Denk aan het leven wat jullie allemaal gegeven is. Leven lijkt normaal. Als je jong bent, helemaal. Als je oud wordt, dan
wordt het anders. Dan denk je aan het eind van de streep. Maar leven blijft iets heel geheimzinnigs, iets mysterieus. Dat wij praten kunnen liefhebben, dat we kunnen vergeven en kunnen hopen. En als je dat vergeet, door barre omstandigheden, dan zijn er misschien altijd weer mensen die je daarbij willen helpen om je leven weer zin en toekomst te geven. In dit verhaal is het zo dat de mensen die hebben geen toekomst meer en ze zitten vast in hun situatie. Jeruzalem kapot, de Joden verslagen en wonend overal op aarde tot 1948. Wat is de toekomst? Die is er niet meer, zonder tempel, zonder geloof, zonder hoop. En dan is het toch fantastisch dat er zo'n verhaal in de Bijbel staat. Nou ja, als jullie het dan niet meer weten te vinden, dan komt het wel van al zo hoger. Van de hemel, van de andere kant. Als jullie uitgedoofd zijn, als jullie niet meer kunnen leven zoals dat bijbels gezien zou moeten, dan komt er een engel op je weg om je weer te helpen de weg in het leven te vinden. Er zitten een heleboel engelen in de kerk vanavond. En dat zijn zowel mannen als vrouwen, want de tijd dat het iets alleen mannelijk is of alleen vrouwelijk, dat is voorbij. We zijn allemaal engelen. En als we straks weggaan, hebben we allemaal een taak, een opdracht, om te kijken hoe je de ander nabij kan zijn, om samen het leven, dat mysterieuze leven, te leven. En daarom barst het in alle toonaarden uit zijn voegen in dit verhaal, het verhaal van Bethlehem. Ga op weg, zoek het kind en herkent in het kind Jezus van Nazareth, die leefde uit liefde, vertrouwen en hij leefde uit het hart van zijn vader. Wat een man, wat is dat geweldig dat hij geboren is, dat wij die naam allemaal nog kennen en dat wij weten wat hij van ons verwacht. We hoeven niet allemaal naar de kribbe te rennen, want daar is het te laat voor vannacht. Maar wat we wel kunnen doen, is Jezus volgen in ons leven. En hoop brengen, licht en vrede. En soms, als de werkelijkheid weer barstig is, laten we dan in godsnaam overdromen. Mogen het zo zijn. Daarom zingen we nu, laat er vrede zijn op aarde. Let there be peace on earth. Peace that was meant to be.
dacht ik, als we zo met elkaar zingen. Want zingen is nog beter dan praten eigenlijk. Hè? Wil je zo graag alle coupletten meezingen? Hè? En dan kan het nou net dat tweede weer niet. Ik zag sommigen al van, nou, wat is dat nou, zeg. Daar kom je toch voor, hè? Voor Stille Nacht. Het is lang geleden zwaar gebeurd. We hebben ook een kerk in Rincon. Moet u echt bezienswaardigheid. Een schitterend kerkje. En daar is iemand die is dit jaar 92 geworden. En hij kwam helemaal lopen van, waar ook weer vandaan? Playa Grande. En toen werd er die zondag geen Stille Nacht gezongen. Hij was boos. Dus de boekjes zijn uitgedeeld. En alsnog na de dienst hebben we voor Cecilio het Stille Nacht gezongen. En nou ga ik voor u bidden en daarna het Onze Vader of Nostata, zo u dat wilt, of in het Engels. Het is in alle talen vertaald, kan zelfs ook nog in het Frans. Eeuwige God, wij danken u voor zo'n moment als vanavond in ons leven. Dat je even alles vergeten kunt en weer horen waarom het gaat. We gaan allemaal niet meer ter kerke, maar het geloof verlies je niet zo gauw. Het geloof in elkaar, geloof in de liefde, geloof in de liefde van God. Wij willen gedenken waar we het straks over hadden, al die mensen in de ellende. Mensen die ziek zijn, ook velen hier op Bonaire die vechten voor hun leven. Mensen die het niet meer zien en denken,
Ik heb geen hoop meer, geen toekomst. Ik kan niet langer en ik kan ook niet verder. Wij bidden u voor allen die het moeilijk hebben. Mensen die hun geliefde verloren hebben aan het leven of aan de dood. En op zo'n nacht als vannacht word je soms overvallen door emoties, door gedachten aan weleer. Wij bidden u voor allen ver weg of dichtbij, die wij lief hebben en zouden willen knuffelen. Onze ouders, grootouders, kinderen of kleinkinderen. Wij bidden u voor allen die hier met vakantie zijn, dat ze in de stilte en de lieflijkheid van dit eiland de rust van hun leven weer mogen terugvinden. En we bidden ook voor hen die hier werken, dat ze dat met plezier en in vrede mogen doen. Heer, zo bidden wij voor de wereld, zo bidden wij voor alle mensen op aarde. Maar wij bidden zo ook voor onszelf. En er zijn dingen die je niet verwoorden wil of kunt, en daarom volgt er nu een stilte, om onze gedachten te richten op u. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel alzo ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze, want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in de eeuwigheid. Amen. En dan mogen we onze gaven geven in de collecte nu. En dan zingen we daarna O Santissimo Jesu Christo.
Dan volgt nu de zegen en daarna zingen we natuurlijk het Ere ze God, want anders is het ook niet een echt kerstfeest. Maar ik wil allereerst van harte en nogmaals van harte bedanken Marjan met jullie koor, of met je koor en de koorleden. Want jullie hebben echt de sterren van de hemel gezongen. En dan natuurlijk de kwarta en organist en de alleskunner Roei Adreu. Geef ze maar een applaus. Want de kwarta is toch veel leuker dan een orgel, vind ik eigenlijk. En ik heb gehoord, we hebben zondag een zangdienst gehad, of een toneelstuk in Rincon. En daar waren er zelfs kinderen van 2 en 3 jaar met een kwarta, die al kwarta speelden, want dat hoort hier bij de Bonaireaanse opvoeding. We gaan van hier en ontvangen de zegen van de Heer. En die dragen we mee de kerstdagen door en ik hoop nog heel lang daarna. Señor, bendiciona y protégalo. Señor, laga su cara, illuminado y sea misericordioso ribabo. Señor, alza su cara, carinjoso ribabo y duna bo paz. Amen.
Vai, trovi le comitas.